Nou, goeie. Wat ben je aan het doen? Visje. Ja, wil het wat? Ja, ik krijg niet een snoekje van, dus dat is wel hartstikke mooi. Ja, maar je bent hier nou weer klaar. Ja, dan ben je weer klaar, dan zo in de dak op daar, zeg maar. Oh, er is meer snoek? Ja, tegen het woord van in ieder geval wel. Ja, hè? Ja. Wat is er nou zo mooi aan dat visje, nee? Nou, de spanning zeg maar, als er zo'n snoeker rond had, had het gewoon een kick natuurlijk. Ja, dat is het verhaal. Ja, Ja. dat is het. Ja. Voor Dijk. Ja, zeker. Hartstikke leuk als het vangt natuurlijk. Alleen nog wat fris, joh, wat koud, maar verder is het wel hartstikke leuk. Ja. En het is nou mooi droog, lekker warm. Dus hartstikke leuk. Ben je vaker hier op paard? Ja, we gaan regelmatig weer samen te visje. Ja. En dan hartstikke leuk. Ja. Ja. Je bent vriend. Dit is mijn broer. Ja. Oh, broeken? Ja, broeken, ja. Oh, joh, en hij mij wel even mooi. Ja, maar is mij mooi, maar jou, ja. Ja, jazeker. Dat gaat wel goed, zaterdag. Ja. Jawel. Ja. Net is vaak meer ruzie, hè, dus het valt Nee? daar. Nee. Een beetje hoor. Ja, ja, zeker. Ja. Het is nou lang gewoon maar ook het visje, ja. Ja. En alleen hier of ga je ook verder? Ja, we gaan de auto gewoon overal in heen. Misschien weer het beste wel. En dan ben ik, ja, schön wel bij het stranden. Ja. Maar nou hier is toch een snoekje? Ja, een snoekje, 20 centimeter denk ik ongeveer. Oké. Wel leuk. Doe nog niks. Ik ga er niks van. Nee. Nee. Lietse broek. Ja, liet er ook een helte snoek van je waaien, ja zeker. Ja. Dus Nou, dan- daar is nou dom, hè? Nee, dat is zo. Ja, dan Heb je nog lang terug dan? Ja, nou, tot donker wordt denk ik. Ja. En dan, ja, zeker. En dan hadden we wat eten, denk ik. Ja, Net zelf wat maatje. nee. Ik denk dat we wat helden. Ja, wel lekker. Ja. Tevreden, hè? Ja. Oh ja. Ja. Dat is zo. Nou, nog een protte Willeman. Ja, dankjewel. Hartstikke bedankt.